De stad is nog aan het bekomen van de zoveelste salsanacht, wanneer wij onze weg vervolgen. We rijden terug noordwaarts, naar misschien wel de mooiste regio van Colombia. Maar eerst houden we halt in Buga, waar we de basiliek van Onze Lieve Vrouw van de Wonderen bezoeken. De Basilica del Señor de los Milagros. Dit indrukwekkende gebouw is het middelpunt van een diep geworteld katholiek geloof en trekt jaarlijks miljoenen pelgrims van over de hele wereld. Het verhaal achter de devotie aan Onze Lieve Vrouw van Wonderen is even oud als de stad zelf. Volgens de overlevering werd een beeld van Christus uit de rivier gehaald. Dit beeld, bekend als El Señor de los Milagros, de Heer van de Wonderen, zou miraculeuze krachten bezitten. De kerk werd gebouwd om dit beeld te huisvesten en al snel werd het een bedevaartsoord. Vele pelgrims beweren wonderbaarlijke genezingen te hebben ervaren na een bezoek aan de basilica. De pelgrimage naar Buga is vaak een lange en emotionele reis, waarbij de pelgrims te voet of per bus naar de stad komen. De koffieregio van Colombia, ook wel bekend als de Zona Cafetara, is een van de meest iconische en pittoreske regio's van Zuid-Amerika. Deze regio staat wereldwijd bekend om zijn hoogwaardige koffieproductie en adembenemende landschappen. Het gebied wordt gekenmerkt door glooiende heuvels, dichte bossen, koffieplantages en kleurrijke koloniale dorpjes. De vruchtbare vulkanische grond en het ideale klimaat maken deze regio tot een paradijs voor koffieplanten. Tijdens onze wandeling naar de koffieplantage wordt ons reukorgaan verwend met de heerlijkste geuren van de vele bloemen en fruitsoorten. Colombiaanse koffie wordt wereldwijd gewaardeerd om zijn zachte smaak, aroma en evenwichtige zuurheid. Het productieproces is arbeidsintensief en omvat verschillende stappen, van het plukken van de koffiebessen tot het roosteren van de bonen. Veel koffieplantages bieden rondleidingen aan, zodat bezoekers meer kunnen leren over het productieproces en natuurlijk een kopje verse koffie kunnen proeven. De natuur is overweldigend mooi, met prachtige bloemen, lekker fruit en natuurlijk de kleurige tropische vogels. De botanische tuin van Quindío is een schatkamer van biodiversiteit. Op deze unieke plek staan een indrukwekkende verzameling aan planten, waaronder zeldzame orchideeën en majestueuze bomen. In de vlindertuin worden we omringd door duizenden fladderende schoonheden.
wandeling door het dichte oerwoud is een belevenis op zich. Over een hangbrug wandelen we naar de kijkhut. Vanuit deze kijkhut kunnen we gemakkelijk deze capybara bewonderen. Deze granaatkolibrie geeft het beste van zichzelf. Of wat vind je van deze ruziende Biscops tangaris? Deze streepstaartkolibrie doet zich te goed aan wat lekkers. Vanuit Salento gaan we met wielenjeeps naar Valle de Cocora, gekend voor zijn wakspalmen. Beroemd om zijn unieke landschap, gedomineerd door de hoogste palmbomen ter wereld, moet je dit zeker gezien hebben wanneer je Colombia bezoekt. Wakspalmen zijn een bijzondere soort palmbomen die vooral bekend staan om hun indrukwekkende hoogte. Ze behoren tot de hoogste palmbomen ter wereld en kunnen wel tot 60 meter hoog worden. De stam is bedekt met een wasachtige laag. Deze was werd vroeger gebruikt voor het maken van kaarsen, vandaar de naam. Bovenaan de stam bevindt zich een kroon van grote, veervormige bladeren die een prachtige groene paraplu vormen. Ze kunnen wel tot 100 jaar oud worden. Een van de beste manieren om de Valle de Cocora te ervaren is door er te gaan wandelen. Er zijn verschillende routes beschikbaar, van korte, gemakkelijke wandelingen tot meer uitdagende tochten. Voor de lokale bevolking hebben wakspalmen een grote culturele betekenis. Ze zijn verbonden met mythes en legendes en worden gezien als een symbool van kracht en schoonheid. Salento is een pittoresk dorpje. Het staat bekend om zijn kleurrijke koloniale architectuur, de vriendelijke inwoners en natuurlijk als de toegangspoort tot de betoverende palmen. Tejo is een uniek en opwindend spel dat vaak wordt omschreven als een combinatie van darts en bowling. Het doel is om de tejo's zo te raken dat ze een kleine hoeveelheid buskruid laten ontploffen. Deze kleine explosies veroorzaken een luide knal, wat voor een spectaculair effect zorgt. We verlaten de prachtige koffieregio en reizen verder noordwaarts naar Medellín. Het is best wel een lange rit, maar het prachtige decor maakt dat we ons geen ogenblik vervelen. Medellín heeft de afgelopen decennia een opmerkelijke transformatie ondergaan. Van een beruchte stad met drugskartels en geweld is het uitgegroeid tot een bruisende metropool. Het Monumento a la Raza op het Alcuraya administratief centrum is een openluchtsculptuur, gemaakt van beton en brons door Rodrigo Arenas Betancourt. Het treinstation zonder trein is een stille getuige van een rijke geschiedenis van stoomtreinen. Plaza Cisneros is een levend monument.
In de 21e eeuw onderging het plein een opmerkelijke transformatie. Het werd omgebouwd tot een indrukwekkend kunstwerk, bekend als het Bos van Licht. Honderden lichtmasten, die wel tot 24 meter hoog reiken, creëren een magisch schouwspel van licht en schaduw. De inwoners van Medellín staan bekend om hun vriendelijkheid en gastvrijheid. Ze zijn trots op hun stad en ze delen graag hun cultuur en tradities met bezoekers. Het klimaat is er aangenaam mild, vandaar de bijnaam de stad van de eeuwige lente. Misschien wel de mooiste shoppingmall van Colombia. De enige koloniale kerk van de stad heeft vooraan 2 stenen palen, waar tussen de slaven verhandeld werden. Plaza Botero, gelegen in het centrum van de stad, is een openbaar park. Een ware openluchtgalerie waar de kunstwerken van de wereldberoemde Colombiaanse kunstenaars centraal staan. Het plein herbergt meer dan 20 sculpturen, allemaal in zijn kenmerkende stijl. Ronde, volumineuze figuren die een gevoel van plezier en overvloed uitstralen. Het is ook een populaire ontmoetingsplaats voor zowel locals als toeristen. De stad heeft de uitdagingen van het verleden aangepakt met een combinatie van innovatie, sociale projecten en investeringen in infrastructuur. Ze ligt in een vallei omringd door bergen. Het bouwen van traditionele spoorlijnen zou technisch gezien complex en kostbaar zijn. Medellín heeft een uitstekend systeem van metro's, kabelbanen en bussen dat de stad efficiënt verbindt. Dit systeem is wereldwijd bekend om zijn innovatieve oplossingen en is een belangrijk onderdeel van de transformatie van de stad. Als je Medellín bezoekt, is een ritje met de metro of kabelbaan een must. Het is een geweldige manier om de stad te verkennen en de lokale bevolking te ontmoeten. De wijk die bekend staat als Comuna 13 was ooit een van de gevaarlijkste gebieden van de stad. Nu is het een levendig en inspirerend voorbeeld van transformatie. Vandaag de dag is Comuna 13 een toeristische attractie, maar het is ook een thuis voor duizenden mensen. Bijzonder is de lange roltrap, die het gemakkelijk maakt om de bovenste delen van de wijk te bereiken. De wijk is beroemd om zijn kleurrijke muurschilderingen, die de wanden van de steile hellingen sieren. Deze kunstwerken vertellen verhalen over de geschiedenis, cultuur en hoop van de gemeenschap. Ze zijn een symbool van de veerkracht en het doorzettingsvermogen van de mensen die hier wonen. Ze hebben hard gewerkt om hun wijk te veranderen. Er werden gemeenschapscentra opgericht, scholen gebouwd en sportfaciliteiten aangelegd. Ze hebben hun stem laten horen en geëist dat hun gemeenschap wordt gezien en gehoord. Er heerst nog steeds een zekere schaamte en stigma rondom de gewelddadige gebeurtenissen uit het verleden. Op dit officieuze herdenkingsplein worden alle slachtoffers herdacht van de vele bomaanslagen en moorden die door het Medellín-kartel werden gepleegd.
Aan de lange herinneringsmuur lijkt geen einde te komen. Elk gaatje staat voor een slachtoffer. Ze zijn niet te tellen. El Peñón de Huatapé, ofwel de rots van Huatapé, is een imposante granieten monoliet van 70 miljoen jaar die uittorent boven het platteland. Deze natuurlijke wonderbaarlijke rotsformatie is een van de meest iconische bezienswaardigheden van het land en trekt jaarlijks duizenden bezoekers. In 1954 werd er een trap met 740 treden in de rots uitgehouwen, waardoor bezoekers de top konden bereiken en genieten van een panoramisch uitzicht over het Stuwmeer en de omliggende regio. Het Stuwmeer is ontstaan door de bouw van een dam over de Rio Nare. Het doel van de dam was om waterkracht te genereren en de landbouw in de regio te verbeteren. Het Stuwmeer heeft een oppervlakte van ongeveer 45 vierkante kilometer en is omringd door glooiende heuvels en groene bergen. Het kristalheldere water en de weelderige vegetatie maken het een ideale plek om te ontspannen en te genieten van de natuur. Nabij El Peñol ligt het plaatsje Huatapé. Deze kleurrijke tuk-tuks zijn niet alleen een praktisch vervoermiddel, maar ook een symbool geworden voor Huatapé. De huizen zijn geschilderd in alle kleuren van de regenboog. Het is een feest om door de smalle straatjes te dwalen en de verschillende stijlen van de gevels te bewonderen. De Plazoleta de los Zocalos is een van de meest iconische plekken van dit kleurrijke dorpje. Het plein, omgeven door huizen met levendige, beschilderde gevels, is een waar kunstwerk op zich. We vliegen naar de Caraïbische kust en reizen verder door naar Palomino. Het is er bloedheet en in plaats van een dagtocht naar het Tayrona National Park kiezen we voor een dagje relaxen. Niet iedereen ervaart deze plaats als idyllisch. Deze lokale vissers moeten keihard werken om voldoende vis te vangen om net niet in armoede te leven. De netten worden een eerste keer binnengehaald. Het is een gevecht tegen de stroming om de vangst op het strand te krijgen. Het is zwaar werk waarbij veel spierkracht komt kijken. Het was een goede vangst, maar tijd om te rusten is er niet. Al snel wordt alles in gereedheid gebracht voor een nieuwe vaart.
We verlaten ons strandresort en reizen door het Tayrona natuurpark verder naar Cartagena. Onderweg houden we halt aan de Totumo Mud Vulcano. Er zijn slechts 2 gegadigden om zich in de warme modder te laten onderdompelen. Een wellnessmassage is hun deel. Na een grondige poetsbeurt zijn we klaar om onze reis verder te zetten. We stoppen even aan het standbeeld van Shakira. Deze Latino-zangeres is een immens populaire wereldster en daar is men in haar geboorteplaats Barranquilla erg fier op. Elke dag tref je er tientallen bewonderaars. Attraction, attention, don't you see, baby, this is perfection. Hey girl, I can see your body moving, and it's driving me crazy. And I didn't have the slightest idea until I saw you dancing. And when you walk up on the dance floor. We beginnen ons bezoek aan Cartagena met de Castillo de San Felipe. Dit indrukwekkende bouwwerk, strategisch gelegen op een heuvel, werd gebouwd in de 16e eeuw, als verdedigingslinie tegen piraten en andere indringers, die de schatten van de Spaanse koloniën wilden plunderen. De dikke muren, de ondergrondse gangen en de vele kanonnen getuigen van de strategische betekenis van het fort. Het klooster van La Popa is een van de meest iconische bezienswaardigheden van Cartagena. Gelegen op de hoogste heuveltop van de stad biedt het klooster een adembenemend panoramisch uitzicht over de historische binnenstad, de Caraïbische Zee en de omliggende eilanden. Het klooster werd in de 17e eeuw gebouwd door Augustijnse monniken. De naam La Popa verwijst naar de vorm van de heuvel. Die lijkt op de achterkant van een schip. De strategische ligging maakt van het klooster niet alleen een religieus centrum, maar ook een belangrijke uitkijkpost. Het beeld in de haven is een symbool van hoop en bescherming voor alle zeevarenden die de haven binnenvaren of verlaten. De oude stad van Cartagena staat op de werelderfgoedlijst van UNESCO en is een van de best bewaarde koloniale steden in Latijns-Amerika. De smalle straatjes, kleurrijke huizen met balkons vol bloemen en de geplaveide pleinen zorgen voor een unieke sfeer. De wijk Getsemani, net buiten de stadsmuren, heeft een meer bohemian sfeer en is bekend om zijn straatkunst en levendige nachtleven. Het park is niet erg groot, maar heeft bijzondere bewoners. Naast leguanen en apen zijn het de luiaards die de meeste aandacht krijgen. De stad werd in 1533 gesticht. De strategische ligging aan de Caraïbische kust maakte de stad al snel tot een belangrijke haven voor de Spaanse koloniën. Cartagena werd een cruciale schakel in de transatlantische handelsroutes. De stad was een opslagplaats voor goud en andere kostbaarheden die vanuit Amerika naar Spanje werden vervoerd. De rijkdom maakte de stad een geliefd doelwit voor piraten,
zoals Francis Drake en Henry Morgan. Deze beruchte zeerovers plunderden de stad meerdere malen. De gebouwen in de oude stad zijn een prachtig voorbeeld van Spaanse koloniale architectuur. Je vindt er talloze restaurants en gezellige bars. Op straat en in de bars wordt vaak live muziek gespeeld. De Plaza de Bolivar is het centrale plein en het hart van de oude stad. Als de zon ondergaat, komen de mensen samen in de straten om te genieten van straatanimatie en de betoverende sfeer. Tijd om afscheid te nemen van dit prachtige land dat op toeristisch vlak nog te veel de nadelen ondervindt van zijn gewelddadig verleden. Gevaarlijk is het land al lang niet meer. Of toch? Het enige gevaar dat je er loopt, is dat je er niet meer weg zou willen. Lo cierto es que me llené